Nou, dit hebben we nou nooit, jongen. Zo is zo'n duidelijke regenboog. En er komt bijna een twart niet in ijs. Daar. Verschijnsel. Maar we zijn in Slovenië. En daar we staan. Weet ik niet. We hadden het gevoel trouwens dat we hier al jaren staan hadden. Maar daar ben we het niet helemaal over zodat dat nog wel of net zo is. Maar sommige dingetjes komen u dan weer een beetje bekend voor en dan horen dat we net. Hoe dan ook. Prachtig plakje, maar dat is zo in wel. We staan daar ergens. En de bedoeling is 2, 3 nachten, dus we zorgen het wel even net hoe langer we hier blijven. Maar voorlopig voor mij is het hier nog wel even. Het is eigenlijk de eerste dag dat het een beetje knap waar is trouwens. En dat we een beetje zin had. Het is nu, even zien hoe laat dat is, 20:08. En dit is eigenlijk de eerste jongen dat we boeten zetten kunnen. Dan ga ik door het nachten dat we altijd, nou, nu is het 11 uur, dan weten we het al wel ben. Maar lekker. Eindelijk zon. En zo nemen we deze vlog ik maar. Hè? Of vlog, wat is dat eigenlijk? Het is short. Laters.